I
Ja, goedemiddag volgers, goedemiddag Sranan. Goedemiddag iedereen in het buitenland. Sweet lobby Sranan. Ja, me kies groski fa poku disi. Tapokai takami. We si sepsa inu sweet Sranan. En niet zo mooi. Want ik heb vandaag gepland om live te komen, want ik vind dat wij als Sranan, Isabi, moet voorzichtig zijn aan mijn woordenkeus. Want dat trasmo vindt dat ik ineens mina via peer, ineens mina abopper, ineens mina dis mina dati. Maar mina Sranan. If you look for Sane go, was me got up a item. I was seen dat bepaalde mensen against tak de mana. Kom tak je voorzichtig hè, want dadelijk je jaren tak met taxani. Dus doe me woorden keus, want vooral tegen het publiek, je hebt een bepaalde verantwoordelijkheid. Dan zei je takkie in publiek. Ook als leider, ook als DNA, maar ook als inspecteur of hulpofficier. Als je een protest bent en alles maar mag protesteren, maar te you, wama e leju, en you no man leju strefi, kom tak je voorzichtig, dat je hebt een probleem na je strefi. Want against taki, bepaalde sma, tak wa mij leiden voor een bepaalde organisatie. Dat je arki bepaalde sma van de taki. Ga even terug hoor. Dan je acties treft af naar een soort agenda. Maar mi be verwacht wan protest voor schoto en a schoto de schoto brada na safunu ko karde so de may ko tak na president na vice-president of na regering. Maar je ziet hoe men communiceert van de mij taki dat je acties treft af if u de wang if wat uw eigen belang of je ook uw algemeen belang. Allemaal mag protesteren. En misschien wel een groep, kan het 2 of 3 groep dapen. Groep effect aan de schrijf, je moet elkaar denken. Maar als je dat bij de social media, van ons Sranan, u egi libisma, wan yeye, wan Sranan yeye, tap switi Sranan grong, van we vet naar ons schrijf. Van we vet naar ons schrijf. En we lukken Aladdin commentaar. Je hebt ook de man schrijft aan mijn film. Dat mijn taki kijk, hij is van de inlichtingendienst. Hij is van de, hij heer file voor de man voor de inlichtingendienst. Lukken maar dat nog een soerdati. Amata nog een soerdati. Hij is dit, hij is dat. Dat mijn actie misschrijft af. If na protest, je gaat doen protest. Of na change je wat charkong.
Gi Sranan, if na change wat chakong, gi de potisma, da hoor je strefi na een stuk dati. Dat je want to scout man, zij gebruikt neef KPS. Want namens bond van politie dat wij taki. Allemaal met hun eigen agenda. Allemaal op de agenda. En moet hij goed zeggen. En daarom is taki lukus ma bakawe waka. Want tereman kies den opdracht. Nagi tramang. Nagi kapitalisten. Dus if voor waka go drape. Dan mijn actie om een verhoging. Dan maak je je dene ete. Mi be verwacht wa hetra sani. Mi denk dat na Sranan belang de bogotak dape. Maar dat je uitlatingen doet als politie-inspecteur, als hulpofficier, nangalati wagi, nangalati microfoon, sa mga nagchima e paya belasting, doon broko tegen na port, sa lanti money sa umoni poteng. Dus we gaan protesteren één, uno de wang, want tangan o minaman si eenheid, dus ano ang de groep. Maar we gaan broko bus, we gaan vernietig sani. Dat jullie kwam inspecteur, hulpofficier. En gooi kabinet. You know what, diplomaat? Wisma wama kosi of samataki. Yum sa faya go na situatie dati. Je go giwa goal. Je go giwa mission. Maar sana mission eigenlijk. Want hij protest, minoma begrijp protest ite. En kom je tijdens maar zij go protesteren. Dat me protesteer toe toch. 15 of 20 jaar terug naar vierde rijweg. Hier is koutu Sutmi. Kom je een historia. De massa sap a Sranan protest. Me bede na protest. Daarom ben ik gewoon op de protest. Te yuk ba feti na proces. Ja toch, ik go feti, ik protesteer. Dat de biggie man, hij drinkt de white lip, dat kijk, ik heb ze gebruikt. Hij mi dorok ba, dat de lusju chocolade mars. Want dat you wat dening. You lep chingman, you wat dening. Daarom mine doe moro mine nga protest. Wanneer mensen hij you denkt dat je doet een job. Want de regering moet naar huis. En je taki, lek inspecteur tak CBR langa. No su, no crossi, na regering is fout. Om de eerlijk toch. Na regering is fout. In plaats ik ga protesteren tak regering. Fawa ka nga de 100 salarissen. Fawa ka nga de 100 benoemingen. Fawa ka nga nepotisme. Dan moet ik je protesteren, ja. Fawa ka nga de grond sa we teki. Dan we protesteren, ja. Maar alle de man say longo. We protesteren. De rest man vindt de biggie salaris. Maar zo ben dat zoet mi ma chocolade mars haksani. En mi wa bedene. De man zoet na trangas. En mi na wa aantal bedene. En pistem draai luku alama lowe. Alama gwe. Nou als koutu sa moest je rust in een gemeenschap. Want nou we tak over Sudati me kon dalen. Want ineens we beschuldigd Sudati. Me kon dalen.
Skoutu satja moest chaka rust in een gemeenschap. Dat zorgt skoutu o tegisma. Dat ja mag protester. Jere no. PG. Voor mij, mensen, en mijn fout. Dat tijd, aan een PG na baas voor de skoutu. Mi wan shi sa PG odu. Mi wan shi sa PG odu in een kwestie disi. Want against taki wet no de na kondre. Dus tamara mante mo kom, dan mo versamels ma, dan mo bigi broka foto. Mo broka lasani. Want on to my leimi fu beya men straat. Want mi mus go do. Want to my leimi fu leguana park. Want to my leimi fu afobaka. Dat want taki ina verstang. Want ik word geleid en daarom den offend me nooit. Want ik kon leer me les. Alibi, na ala de je leer van libi. Je leer van libi smade. Dat begin maar met de money. Dat de man lang want je chow chap jiu. Kan je nog vent strefi. Want je wacht op pakket. We protesteren. In plaats dat keren na 200 miljoen van pakket. Sang was zet in een. Isabi toch? Van was zet een pakket. Ja, kijk, dat PG gaat niets doen. Laten we zien. Laten we zien. Vredeberg. Laten we zien, Vredeberg. Als de PG niets doet, dan we leven niet meer in een land van wetten. Dakba. Dakba. Dat jere, maar met hoe arki wapisi. Maar met hoe arki wapisi. Is dat archief nee leito. Dus alla school man moest de jabi. Maar school man man vindt als salaris zo weer. Arki de man nog sama salaris. Laat me uitleggen. Mijn bezorging is 8000 SRD. Na een overuren kom je op de 15.000. Je hebt mannen die 20 tot 25.000 SRD verdienen. Met overuren. Mi bocha mi low slip. Dus mi vergita low slip. Mi bocha ring. Dus die begrijpt. En dat heeft een koers voor 7. If ik is 25.000, is $3,000 per maand. En hiervoor mogen we ons wel op de borst slaan, want wij zijn een... Ja, toch bijna ongeveer dat money. Onder andere voor die gezorgd dat ik scootjes van aparte loonreeks. En in vergelijking met die ambtenaren, de rest van de ambtenaren. Wij vinden ook dat we een recht op hadden, omdat we jaren geen aanpassing van ons loon hebben gehad. En de wet ook voorschrijft dat ik scootje moet bezorgd terugpassen. We hebben het bewerkstelligen. Dus we zijn niet blij, maar we verdienen wel. Reden om te zeggen dat als je met je overuren die je maakt, en nu kan je er niet onderuit, je moet overuren maken, want de dienst is ernstig onderbezet. En als je op maandbasis 110, 120, 130 overuren maakt, dan zit je al dicht bij de 20.000. En in de periode van de verkiezing, daarna rond de klok, je bent ook dus, als het duur is 30.000, 35.000 is het. Uyere amitaki de semang sa organiseren een protest arki sale maitaki uyere sale mataki de wan say longo baka de mandisi tax koutu ka hor protest horu protest ma ala de man sa longo dape ome we verdien sot money we verdien laat go prant gruntu toch? Do lever gimme. Want mijn mama lever mi saba. No mama lever mi suta patat. 5 na 8 ton. Maar we go protesteren. We pina. In plaats van go epi. Voor we bouwen kondre op. Maar we longo. Dat tere mij pak verdient de 30.000. Dan gaat de 20.000. Ik denk dat we praat serieus. Ik denk dat we praat serieus. Usa go protester baka. Me luku nu to. En me luku sawedu. Mina tak ino mag, ik kan go protester. Maar denki, zij go protester gisang. If mi go protester, dan me kan alles aan rakeren is edu fout. Want ze maken ook heel veel fouten. Ja toch? De mij maakt fout. De mij maakt fout. Maar we hoop
De scoutman, de gebruikt de verstand. Was scouten kies bigi salaris. Maar de soerdati, no takete. De verpleegsters, no takete. Dadelijk kies onderwijzers, president, regering. Shite me tego takwa bombo fadong. Uno brit me. A bombo fadong april. De mais setwa chucha komitunu. Maar toch une draaien, we play bigi karansa. Huh? We rennen 15 auto afvallen kay luku. We yan steak. Dan mim yan kepapo. Afvallen moest yan kepapo. Na de sandy shotjisi. Na de sandy shotjisi. Dus regering. Wat we kostpresident. En wat ik zo erg vond. We zijn allemaal Surinamers. Huh? Sabi mi pakira be dapat ako anta pakira mi tu. Ama dapat ako. Emo take krufa de matakasan. Ataku watu mai tak de skoutu inspecteur et takwa puro ka jakuli president. Zo praat men. Zo voedt men jongeren op. Luka juka. Atek ome grong eko weru ede. Asom taki. Na dat nou functie? Lek skoutu man? Ano ala skoutu era? Dat we drawa herbond? Utap na nga de sandisyon. Wapang opvoeding de jong wang. Ano so leer de jong wang. Ano sa politiko horu altijd apart. Altijd a politico horu apart. Huh? Altijd a politico horu apart. Ayon. So lees denk je tilis te wet taxa era. Anomita kishita. Volgens wie er het op? Unom lompa kasma wat trasma sa elei amang. Anas wapan tra problem in a kondre jaso. Ha? Wasa me setiero mi ame ku arki wat kaneu deng na somar me tek de sa chako. Archief. Ano mitaki. Isa omes may pina tede opo. Isa omes man na wati so 5 golu. Ja, mine sape want to clown sa na kondre dis dete. Minister, mag ik reageren? Maar door de voorzitter. Voorzitter, mag ik reageren? Ik ben nog steeds de voorzitter. Voorzitter. Misschien zeker in de toekomst. Maar oké, voorzitter, wat de vicepresident gezegd heeft is correct. Maar ik moet het omschrijven. Nee, dan is het duidelijk. Wanneer het gaat om persoonlijk feit, dan is het wanneer zaken bezijdens de waarheid is. Als u zelf aangeeft dat het correct, die informatie correct is, dan bedanken we u voor uw eerlijkheid. Ik schors de vergadering voor enkele momenten. Zo, dat doe je dat sang. Agomit dapper. Dus wat die man hier me angatorif Ibu Jones. Yung afwas van man, Ronnie leg uit tape. Pero tu clown is de no. Ronnie leg uit tape, no, ago tape. Ja. Maar los arif sama, a dis val op direct. Nee, dat jij moest tegen op de schoen toch? Ja, direct. Dan man tak Ibu Jones, a man, a one contract tape. Peh. Isabi toch? Hoe je het op? Dus terwijl we gaan protesteren, alle de man zijn knap dat we de man want 2 salaris, de man want 3 na 4 salaris. Oppositie, coalitie, allemaal drapen. Allemaal abena voor 5 salaris. Allemaal.
dat we gaan protesteren. Die demandisi. Una gaan protesteren junstrefi. Una gaan protesteren voor onderbouwen. Alright? Wanneer de semman is uit draai uno, toch? En lauwi Sranan. De semman is wat potbaka. Teki ay lukus op sanga uno. Teki ay lukus op sanga uno. Wat trawa uno? Wat trawa sa mego? Ja, we arti maluku man, dalek fo sabi, dan want tu san sa, ma fo suga de san sa, im abi, de mantak tetak a, de tak B. Natuurlijk. Nee, tetak a im du B. Ik doe ja. Dat kan uitkomst. De maas bij de Red Suriname, hè? Na uitvoerende macht. Sasa euro. En odibe wan go de uitvoerende macht. Ja. Fu be ko dusani, Ja. de be fentaki bem jompo gata presi go taxani, fai bio setsani. Begi bari. Bombiti bari tu. Metegi. En sma bribio. Gevaarlijk. Volksprotest. Ja, dat is toch dat hij. Zo we da arti manu kumando arti. Fasan bio chenchi na kondere juja. Ukakayasi. Prijsverhoging. Uno man ang verhoging voor stroom. Uno man ang verhoging voor prijs. Uno man de onderdelen. Herdelen luko ang meter van brandstof. Ano kan? Alas na mo strike op elkaar. We verdienen ching. We verdienen portisma. En daarom heb ik daar allemaal aan straat. Waar is weer de hooghart? Waar is weer de hooghart? Commandant! Volksgevecht. Nou een volksprotest tegen een hondenleef voor ik hier in die zee. Dat is een lukboom. We gaan van nog 5. Ja, maar zeg maar. Nou, maar begi bari bakat tidak. Amai charisma kon protesteer tegen beleid de voer. No. Dus Oh. had je sabe chafesi. Metegi dus eigenlijk van mijn kaartje. Eigenlijk hier volk moest go, want zo problemen kies nou ara. So edat. En dat die metegi jong. Edat tap edat. Metegi maar zeg En maar. te denk desan sepsa no jetjes mi karena. Ook toe. Ja. Maar want masargadin. At koso yung ino sabama dat. Misa wa mo ya mana parlementariër, mana FAPR tu toch. Amadena fractie FAP. Ja. So. Ja. We amada taki. Door dat desan depsa no. We desti dena dena nga Ja. unong. Ja. Nana sa ba yo. Kuromo wala mala we verstaan. Uyere? Usa fet gide baka. Usa waka baka den. Pere madis de sa mus leg uit. Sabe tak so bradi. Of a regeren sa de no. Pere de. Alamala zon tap de bigi post. En de yogo protesteer baka. Isite une stem. Na o chin verstaan. Une shitak une sap safe sa. Dat we longo protesteer. We protesteer door haar. Ik heb mijn zegje al gedaan. Waloma reageert op een naar een foto voor ex-militair meneer Mijnals. Sabine loopt ook over de periode 80. Maar ja, we tak over de soldati. We tak over Walosani. O mijn leiders kom, o mijn leiders gwe. En met tak ook toen nga de man sa fit lek brada in a feti. Fa alegre de wet maliba alegre gwe. Precies zo alegre tang. Ze zijn geen haar vooruit gegaan. Maar leiders uit takem of go. We kak over de soldati. Dan may knoru. Mama luku sa ipsa. Wa ito sa tak regeringen ng politiek partij ay saai walo haat. Yato, wana politiek ay horu gescheiden, na politiek ay gebruik en misbruik uno. Mami gado, mi switi Sranan. Mi wisranang. Uno sa gebruik u edewan lesi. Uno sa gebruik u verstaan wan lesi. Huh? Bek Brammer zei verschillen met dat minawan leeghoofd. Bek Brammer.
Ik kan een ware ID. No kan een fake account voor bespreek me. En no play no one soort dati. Want je want een soort dati. Want je kan me wel leeg hoofd. Dat tenminste met doen zijn positief. Want tanga no een leeg hoofd die zie. Bereik sani geen schreefie. Want tanga no mino opomi anu gino wang politiek partij. Mino actie no wan post big brother. Dus if je kan een fake account. Kon je echte visie dan mo sorry. Hè? En ik accepteer te met zijn kogi. Inam lukum wang. Accepteren sa met zijn gi. Dat wat tak pe mi de. Arikel? Dus mensen, de zogenaamde revolutie heeft niets voor ons gebracht. Toch? Want die stak a redden Suriname, niets van waar. Niks zo daarom. De man redde de strefi. De man luku de strefi. En tanga no de man luku de strefi. Voor mij meer kan je dat fake news. Meer First Lady Guyana of Miami. Mensen, kan je ook aan tegen meer. Want ik heb wat voor vreugde met dat First Lady is naar Guyana of ze Miami gaat, weten we niet. Maar ik heb pas naar Guyana, richting Guyana. Maar vliegtuig gaat naar Miami, dus kan ik naar Miami. Dus hoe loopt het door dat hij? Ja, Patrick Kensenhuis. Meneer Patrick Kensenhuis schreef een briefje. En dat wil ik van mij die stond. Hij arki zo lezen. Meneer Patrick Kensenhuis. Maar schreef een briefje qua president. Actie president. $10 miljoen ter beschikking. Koerswaarde 1630. Maar goed. Maar misschien minister van Financiën. Senwan lijst meneer Patrick Kensenhuis. Samenvatting beschikbaarstelling. Basisgoederen. Minus akade neemt de bedrijf. En ik heb het hier. Maar mijn actieminister voor Financiën Agaiber zien. Misschien neemt je bedrijf. Want allemaal klagen van de goederen op. En de man is kies money, boenkop dollar. De man kies boenkop dollar tegen 1630. Maar wat de importeur zei, ja baby melk. Mino karanin. Kies om een euro. Toch een baby melk is er diri, minister Agaiber zien. Want trouwens kisi gi spijsolie. Toch een spijsolie is er diri. Want bedrijf kisi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 is aan kies money. En alla de la is er diri. Kan de ook heren hoe strefi, wat de life voor me. Dat mi tijd er se agerstak na wang regen saniere. Maar goed, misrefi op Belgona ministerie. Misschien nummer ja, zo 45309 toestel 2630 no. Dan mi wasap gi sadek kisa sandisi.
Want deze bepala my vet gibungkop dala. De minister Agaiber Singh kadano sabiere. Want hij doet ook niet alles. Is op een bedrijf naar buitenland. Dat kan money make overtap de eigen zogenaamde de man bedrijf, maar naar de bedrijf. Is op een bedrijf en make money over tegen mora hey factuur. Da mai tega tra bedrijf tak insel mi money go maar je met op tra recreëren. Want de situatie van kondre no bo. Maar era alle factuur zijn sem gi potwa $5,000. Minister Inosabi. Betre igi a volk a money. Betre ichara 200 miljoen, gwa 300 miljoen. Maar mek des massa abe fanoudu kisen tapwan let fasi. En het gaat niet en go via sociale zaken. Walo furma dape toe. Want de wachti op het pakket oprati. En go via maf alekmar. En go via voor de karasan volkscontacten of voor de karasani. Alleen maar corruptelingen daar. Een simpel methode de. Een makkelijk methode de. If you want me ka charegi. Ina pa mi lek consultant, lek fa pa consultant no de. Huh? Want SLM directeur e puro koma, my collect consultant. We hebben hier octopussen, is dat toch? Managers, politiek, de man worden voorgedragen. Dan Prins Albert, wie print hij uit toe? Ja. Prins Albert, dus man zei ik stratigo protesteren. U schreef dat sani, u charele kwa protest president zei do. Saya doon ang alesani si Albert Ramdin. Maar met een Zoom persconferentie. Want alles aan na Zoom. Amay take gewoon. Per borsu. Takera na abab epot amay alasot fancy. Op voorstel van Abab, ano true. De Mateka Kruis, hij zegende streefie. Dus Albert Ramdin, lek van unu, hij doet nepotisme. Top, wat aantal de minister naar het DNA-leden, wat de hele familie moest verroken. Per omensman universiteit, naar de jongsman, desmannen wanneer stukamoro. Omdat uno corrupt na nepotismo de so happy. Want umando agesta una terabyte, umando 25 job. Want wala mala na sem shit. Wala mala op een paar na. Wat ik kruis zeker ons treffen naar familie, naar Mati, nee hij is van de voetbalclub, hij moet bij mij, nee hij is van Ranjit Boys, ik ken hem. Me pot mijn Mati, me pot mijn neef, me pot mijn neef naar Surpas. Demi kan de uitdraai. Volgers wie Sranan. De Yusuf Oshi. De Yusuf Oshi wie Sranan. Temo podeng. Da Yusuf was kreki. Ome mang. Ome functie de abi. Ome mang. Pod de her familie. Ome DNA let uit de contract. Een bedrijf is brokoja. Restaurant is brokoja. Angri is kirlibisma. Angri e kili wisranang. Dawa love deng. Pedende.
Er zijn afspraken gemaakt over invulling van functies. Dus ABAP na kader, VAP na kader, NPS na kader, NDP na kader. In gebruik de vorm van NDP. Want alle de vormen dena VAP, nanga dena ABAP. Goluko, oser legi. So de diehard NDP'ers dape. Lek van de diehard NPS bij de, alle de NPS bij Gwetu. Want de bij de NDP. No allemaal naar de NPS. Toch? Alle de chaprahas. De mannen constant de mij loven partij 1, gona partij 2. Alla say, dat de fena VAP no brek, dat de longwa abo. En de fena abo pa brek, de longwa percelo. Lekwa bigi mocho. Grote mochos. Hoeren zijn jullie. Una yeye. Usaka saka unu. Wasaka saka ude. Sorry hoor volgers. Sorry si pikide. De Lara Kukudisi. De man zijn verpest. Politiek partij. De man denkt dat man money. Trouwens dansen na oser. No amai dansen na owe baka. Amata kamai fen ala roko. Jullie zijn chubby checkers. I have the money. Me buy wagi. Amai dansi. Me buy wagi. Giwan DNA. Let's have lul me. Me ofen ala roko. En amoji financial opdracht. Ik heb een Dimex voor hem gekocht. Zo praat men. Die ook een auto had gekocht in Oser voor een paar mensen. Een man van leiding. Usago gesas mametaki. Amatak ama baya Dimex. Ama drunga lolakon. Ama liba mama na fraksi mama. Ze espa. Met jama opdracht samupsa. Zo praten ze. Diezelfde chapraha. Die zegt gewoon, ik geef minister van Financiën opdracht. Via die man die ik Dimex heb gegeven. Aan mij takken bloot. Maar dan zap dat de ping of me. Voor VAP. Ik heet me alasan. En gefilmd. Gefilmd mensen. De man bij Dimex. Gedena. Voor unusa we go protesteer. We jopo unanyang. Die de man is we protesteer. Dat temet taki. Da wa kosmi. Wa kirmi. Wa mine taka waarheid. Ote ayo opo. Wa pura regeren disi. Smawa poti. NDP forma baka. De chaprahas? Of we met een boekkeus wel lezen voor kies de juiste leider. Oteng. We gaan de jongen een break voor controle nieuw leider. We horen naar grond eten. 25 mei. Volksopstand. 25 mei met de live. En van Nature Gima Krakti. Dan yo yere samotaki. Hera? Dan yo shi a change a out of the box voor Sranan. Dan yo shi trataki voor Sranan. Wada Sranan sap gisadego. A bewegen sa met chakong na a change a out of the box van outdenk politiek. Van politiek en horu verdeeld. Men funo wani utak tu. Dan mine vet moro. Want dat uno man denki, maar funo bondru makandra, of funo waka kona makandra, uno brasu makandra, maar voor kuli blaka man Japanese, snezi, ano leuk. Ano leuk. En de man zei dat negatief sani, utan taki, ta waarheid kom mituno, dat is tak tratal. Watak tratahal. Kosmi. Uka kosalasan. Ik denk mes pangate u kosmi.
Alasan sam taktanga no ko uit. Ako uit. Mitayo tak lugbo na nga de leiders sa abdrifo agenda. Lugbo na nga de leiders sa abdrifo fesi. Mi be baru no. Mi be baru no. En na so wani, na so sa charego. Era mag ja volgens wie Sranan walo sana ipsay na kondre smay pina mafuno roko uno nyang wate funo kisbu leiders uno go nyang umak sabi era dus jere met doe me bijdragen smawan volg hij volg smawan volg na volg jere maar met jou bos kopu kong want if uno chatchenchi kong if uno chatchenchi kong dan gaat het fout met Suriname hoor. Al go fout. Ik kan begin tegen nu. Mensen tira more shatu. Is zaterdag lockdown. Voorzichtig naar corona. En we attacken lobby, sweetie. We zien 25 mei baga. Dat is over 2-3 dagen hè. Ja. Ja, lobby. Ciao, ciao. Hallo volgers, nog een goede dag. Ciao, ciao. Buitenland, ciao, ciao. Blijf sharen, blijf delen mensen. En dan was hij Cosmi Godoro. Unaf go prant groente, unaf go prant go produceren. Wacht die regering.